Goed, dames en heren, welkom aan boord. Mijn naam is Bart en ik zal uw kapitein en gids steun en toeverlaat zijn de komende 40 minuten tijdens dit boottochtje. So dear ladies and gentlemen, welcome on board. My name is Bart. I'll be your captain and guide during the next 40 minutes. Bienvenue à bord, je m'appelle Bart, je serai votre capitaine guide. Goed, we gaan terug de geschiedenis in, 1000 jaar tot de 11e eeuw. Tot de eerste handelshaven van Gent werd gesticht. Gelooft of niet, dat is waar we ons op dit eigenste moment bevinden. Rechts hebben we de korenlei en links de graslei. So here we are in the oldest commercial port of Ghent, founded 1000 years ago in the 11th century. And on the right hand side we have the corn quay, and on the left hand side the grass quay. Het oudste gebouw hier in de haven is het grijze gebouw aan onze linkerkant. Het gaat terug tot de 12e eeuw en het werd het stapelhuis of het spijker genoemd. En zeg maar de opslagplaatsen waar de vele goederen werden samengebracht. The oldest building in the harbor is the grey building on our left hand side, which goes back to the 12th century, and it used to be the storehouse where all different types of grains were stored before they would be traded further. Rechts ervan zien we dan het kleine gebouwtje met een blauw balkonnetje. Dat was het tolhuisje. Het heet vandaag nog steeds het tolhuisje, maar vandaag is het een van de kleinste cafeetjes van Gent. Right, that's a small building with a blue balcony. It used to be the toll house. It is still called the toll house, but today it is one of the smallest cafes of Ghent. Zo is het. Rechts ervan zien we het korenmetershuis. Je kunt het ook aflezen op de gevel. Het korenmetershuis was ja, de administratie zeg maar, van de haven. Hè. Want hier ook een zakelijke kant uiteraard, die moest ook voor zijn rekening genomen worden. We have the corn measurer's house. Right of that. We can call it the administration of the harbor. Huh? The business side of the harbor. We hebben nog het gildehuis van de vrije schippers. De vrije schippers waren de Gentse schippers. De Gentse schippers werden de vrije schippers genoemd omdat ze een vrijstelling hadden bij het betalen van een tol in het tolhuisje om van de haven en alle bijbehorende faciliteiten te kunnen gebruik maken. The guildhouse of the free boatmen, and the free boatmen were the Gentian boatmen. And they were called the free boatmen because they did not have to pay any toll or tax in the small toll house we saw earlier to make use of the harbor and all facilities in it. We zien daar trouwens ook boven de deur een schip gegraveerd. You can see a ship carved above the door there. Nu, dat is een beeld van de Santa Maria van Christoffel Columbus. Zowaar, hè? Want in die tijd zwaaiden de Spanjaarden de plak over deze regio's. Hè? Bij wijze van logo heeft men toen gekozen voor een beeld van de Santa Maria. That's an image of the Santa Maria above the door there. Because in those days the Spanish Empire ruled over this part of Europe, so as kind of a logo we would call it today, they chose for an image of the Santa Maria. We hebben het oude posthuis hier, the old post house, the large building on the corner. Dit werd gebouwd naar aanleiding van de wereldtentoonstelling die hier in 1913 plaatsvond. Dit was het Britse paviljoen, je herkent misschien wel het Britse parlement met wat verbinding. This large building, the old post house, was built for the World Exhibition that took place right here in 1913. It was the English British pavilion. Perhaps you can recognize the British Parliament a bit, with the little brother of the Big Ben just behind it to watch. Voor ons hebben we de Sint-Michielsbrug, zometeen aan de linkerkant de beroemde drie torens van Gent. In front of us, the St. Michael's Bridge, and a few moments on the left-hand side, the famous Three Towers of Ghent. Kijk eens aan, de middeleeuwse skyline. Hè. Achteraan herkennen we de Sint-Baafs kathedraal. In het midden zien we het Belfort en vlak voor ons de Sint-Nicolaaskerk. We kennen Sint-Nicolaas als de goedheilig man, de grote kindervriend. En in bijberoep was hij de patroonheilige van de vrije schippers. Het was de gilde van de vrije schippers die de kerk heeft gebouwd. So in the back we see the famous Sint-Baafs Cathedral. In the middle we see the belfry. Right in front of us the St. Nicholas Church. St. Nicholas, who was the patron saint of the free boatmen, by the way. It was the guild of the free boatmen that has built
this well, quite impressive church. Waaronder de Sint-Michielsbrug. Sint-Michael was dan weer de patroonheilige van de brouwers, de bierbrouwers. De brouwers waren ook bijzonder rijk. Ze zijn nog steeds bijzonder rijk. Maar in de middeleeuwen hadden ze zoveel geld dat ze de grootste kerk van Gent konden bouwen. En dat is de kerk aan onze rechterkant, de Sint-Michielskerk. St. Michael was the patron saint of the brewers. They were quite wealthy as well as they are still quite wealthy today. But even in the medieval times, they had so much money that they were able to build the largest church of Ghent, which is the one on our right hand side, the St. Michael's Church, with an Anton van Dijk painting, by the way, to be found right in there. If you like paintings, well, we have lots of masterpieces. Er is een Anton van Dijk schilderij binnenin ook te bewonderen voor de liefhebbers schilderkunst. Steeds aan onze rechterkant het Oud-Dominicanenklooster, ook wel het Pand genaamd hier in Gent. Het eerste ziekenhuis van Gent bevond zich hierin trouwens. Vandaag is het in handen van de Gentse Universiteit. Er worden doctoraatsverdedigingen gehouden, congressen, lezingen en zo van die dergelijke zaken. So the old Dominican monastery on the right hand side, the first hospital of Ghent used to be right in here. And since about 60 years, yes, it is property of the Ghent University, and they use it for lectures, congresses, meetings, these typical academic activities. Trouwens hier ook nog het huis van Hugo Claus, bijvoorbeeld. Het voormalige huis uiteraard. Het kleine bakstenen gebouwtje aan onze linkerkant, daar, u raadt het misschien al, dat was het toilet. Het is te zeggen het enige toilet voor zo'n 300 monniken die hier verbleven. Je kunt zeggen, de ochtend misschien, de intensiteit ervan voor de geest halen. En alles viel ook rechtstreeks het water in. And the small brick building here used to be the restroom, that is to say the only restroom for about 300 monks that used to live here. So the mornings must have been quite intense indeed. And also notice everything went straight into the water. A colleague of mine told me that the expression holy shit has something to do with this type of architecture. It sounds reasonable as far as I'm concerned. En een collega vertelde me dat de uitdrukking holy shit verwant zou zijn aan de type van architectuur. Maar een goed verhaal is de halve waarheid, hè, dames en heren. En de feiten ondersteunen het, overleggen het, daar laat ik in het weten. Goed, dus rechts bij de graslei, de grass key, de corn key on the other side, de orenlei aan de andere kant. En dan hebben we ook nog een leuke gevel daar. Ik heb het over de gevel met die twee vergulde zwanen, rechts van het woord Marriott daar. Wel, we zullen zo meteen voorbij varen. Nu, in dat gebouw was er een brouwerij en een café gevestigd, boeiend. Hè. Maar het was ook een huis van plezier, een bordeel. Hè. Het was een commerciële haven, nietwaar. Dus ja, dat kon hier blijkbaar niet ontbreken. We kunnen dat ook aflezen aan het feit dat de twee zwanen van elkaar wegzwemmen in plaats van naar elkaar toe en op die manier een hartje en het cliché van de liefde of van de trouw volgen. So we see the facade with the two gold-plated swans here on the right of Marriott there. Now in this building there used to be a cafe and a brewery, sure, but it also was a house of pleasure, a brothel. That is to say, it was a commercial port, so we had various types of commercial activity going on here, and this, well, was a very urgent one apparently. This hotel today, perhaps not that much has changed, I wouldn't know. Anyway, we can see it because the two swans, they don't really, if they would swim towards each other, they would form this nice little heart, and it's typical cliché, yeah? In this case, however, they go opposite ways. Not many people could read or write back then, so we made use of symbols. Weinig mensen konden lezen en schrijven toen der tijd, dus werd er veel beeldtaal gebruikt om iets duidelijk te maken. Dan hebben we ook nog het gildehuis van de onvrije schippers, dus de niet-Gentse schippers, die bij gevolg wel een tol moesten betalen in het kleine tolhuisje met het blauw balkonnetje dat we eerder al zagen. The guild house of the unfree boatmen, meaning the non-Gentian boatmen who had to pay a toll to make use of the harbor in the small toll house with the blue balcony we saw earlier. We hebben ook nog het oude vleeshuis waar je tal van lokale producten kunt proeven, eventueel kopen. The old butcher's hall. And abattoir on the right hand side where you can taste and perhaps buy many of the local products we have to offer.
dat iedereen hier aan boord wel eens gehoord heeft over Mannekepis, het kleine deeltje in Brussel uiteraard. Hè. Dat is de bekendste. De oudste staat in Gerardsberg. De meeste sociale, zeg maar, staat hier in Gent. Dat zal ik zo meteen eens tonen. I assume everybody has heard of Mannekepis, the little peeing guy in Brussels. Now, he is the most famous one. We also have one in Grament, that's the oldest one. Right here in Ghent, we have the most social one. Just in a few moments, on our left-hand side, on the left of the word spirit there, you can see 3 small statues, and in the middle, that's our Mannekepis. Links van het woord spirit daar zien we 3 kleine figuurtjes, 3 kleine beeldjes. En in het midden, het eigenste Mannekepis. Hij is van het polygame type, zoals we kunnen zien. It's a bigamist, as we can see. We are students here, kind of free-minded. I always advise visitors to try to get lost as deliberately as possible in the neighborhood, just to experience the very well preserved medieval nature to the fullest. Dan hebben we nog het Museum voor Volkskunde, het Huis van Alein, Volkmuseum, het Huis van Alein, just close today, dicht blijkbaar. Zoals we voor ons zien, hebben we hier in Gent ook enkele bijzonder lelijke gebouwen. Zo'n 10 jaar geleden kon de Gentenaar zijn top 5 meest lelijke gebouwen kiezen. En dit werd het tweede. As we can see on the right hand side, we also have some quite ugly buildings here. This was actually voted by the Gentians themselves to be the 2nd most ugly building of the city. En al de textielfabriek, mooi gerenoveerd. En al de textile factory, beautifully renovated. Brug aan de linkerkant, de Tullegriet, vaandekanon van Gent, 5 meter lang, 16 ton zwaar, eenmaal afgevuurd. Er is ook een gelijknamig café op de vrijdagmarkt en een Suske Elwiske album. Misschien zijn er ook mensen die zich dat herinneren. The Raging Margarita, the famous cannon of Ghent, 5 meters long, weighs more than 16 tons. She was fired only once. It's also the name of a quite famous pub, cafe on the Friday market just behind the canal. Het leven in Gent heeft toch altijd betrekking op het water. Hè. We zien vele inhammetjes, terrasjes, balkonnetjes enzovoort. I think Ghent has always one eye on the water, hè. So we can see many entrances, doors, the balconies, etc. Nu, het woord Gent gaat terug naar het oud-Keltische gondo. Dat betekent zoveel als een natuurlijke samenvloeiing. De plek waar 2 rivieren op een natuurlijke manier samenvloeien. Hier in Gent hebben we het dan over de Leie en over de Schelde. Momenteel varen we op de Leie. Binnen enkele ogenblikken zullen we de Leie laten voor wat ze is en zullen we een kanaal opvaren. Het kanaal waar ik het over heb heet de Lieve. De Lieve werd in de 13e eeuw met de hand uitgegraven. Het duurde 18 jaar voordat hij klaar was, maar na 18 jaar beschikt de Gent wel over een directe verbinding met de Noordzee. Wat uiteraard als een handelshaven een belangrijke troef was. So the word or the name Ghent goes back to the old Celtic gondo, or ganda, which means natural confluence of 2 rivers. Here in Ghent, that's River Lis and River Scheldt, right? Currently we are navigating on River Lis. In a few moments we will leave the River Lis for a small canal. This canal is called the Lieve. The Lieve was hand-dug in the 13th century, yes indeed. It took 18 years to complete it, but after 18 years the city of Ghent had direct access to the North Sea. So, as you can imagine, that was very important with an eye on the further development of the city. And it would bring lots of wealth to Ghent indeed. Bij de brug aan de linkerkant pikken we nog de laatst overgebleven houten gevel van Gent mee. De meeste huizen werden vroeger in hout gebouwd. Enkel de steenrijke mensen konden zich een stenen huis veroorloven. We can see the last remaining wooden facade of the city, as most houses were built in wood
only the rich people could afford houses to be built in stone. And we pay a visit to one of the most known and infamous buildings of the city. En geen boottochtje in Gent is compleet zonder een bezoek aan het Gravensteen. Some amateurs in here on the water, as you can see. Anyway, kijk eens aan het Gravensteen, dames en heren, het Gravensteen. Dat teruggaat tot de 9e eeuw zowaar. Toen der tijd was het gewoon nog een houten fort. Later kwam Philips van de Elzas terug van de kruistochten. En hij heeft de omwalling gebouwd. Hij heeft verschillende aanpassingen gemaakt en het ook uitgeroepen tot de uitvalsbasis van de graven van Vlaanderen. Dat zou ook het geval blijven tot de 16e eeuw. En daarom spreken we nog steeds over het Gravensteen vandaag, nietwaar? So the castle of the counts, which goes back to the 9th century, yes indeed. In those days, however, it was just a wooden fort, not really this impressive. A few centuries later, when Philips of the Elzas, he came back from the Crusades, fighting in the Holy Land, he built a fortification, he made several adjustments, but above all, he gave the castle a political function. That is to say, between the 12th and 16th century, it would be the residence for the counts of Flanders, and he was the first count of Flanders, by the way. So hence of course the name Castle of the Counts. Misschien weten mensen wel dat keizer Karel de Grote hier in Gent werd geboren, het jaar 1500. Hij werd ergens in deze buurt aan onze linkerkant geboren. Het Prinsenhof heet deze buurt. En de Prinsenhof was vroeger privé-eigendom van de keizerlijke familie. De 4 grote beelden zijn ook gebaseerd op het leven en het werken van de keizer. So the Emperor Charles V, he was born right here in Ghent in the year 1500, right? And these 4 large sculptures in front of us are based live on the work of the Emperor. He was actually born somewhere in this neighborhood on our left-hand side. We don't really exactly know where he was born, but somewhere here. This neighborhood is called Garden of the Princes, and it used to be the private property of the Emperor. This man with the cow here, man met de koe. Het gaat niet zozeer over de koe, maar over de man die een slager was. De slager had een dochter en de dochter van de slager had een meisje. Had een verhouding met de keizer en zij kregen een meisje, buitenechtelijk kind. En de keizer zou haar erkennen als zijn wettelijke dochter en zij zou Margarita van Parma worden. So it's not really about the cow, but about the man, which was a butcher. And the butcher had a daughter, and the daughter of the butcher at one time had an affair with the emperor. And they had a little baby girl, a illegitimate girl. Now, a few years later, the emperor would recognize the child as his own, his rightful child, as she would grow up and become Margarita of Parma and find her own spot in the history books. But Gent was gedurende lange tijd een ommuurde stad. Er was een muur rond Gent gebouwd en zoals de meeste ommuurde steden had Gent 6 stadspoorten. Hier voor ons zien we de laatst overgebleven Gentse stadspoort, de Rabottorens. De Rabottorens waren een versterkte sluis eigenlijk en tegelijkertijd een stadspoort. Het Rabot is trouwens nog steeds een volksbuurt hier in Gent. It used to be a walled city for quite some time. And like most walled cities, we had 6 city gates. Right in front of us, we see the last remaining city gate. It was actually a fortified lock, which was at the same time a city gate. We call it the Towers of Rabot, R-A-B-O-T. Rabot is still a neighborhood today, just behind the towers. Hier iets over het kasteel. Zoals u misschien wel weet, is het een museum vandaag, nietwaar?
Maar het is ook nog een rechtbank geweest waar mensen gestimuleerd werden tot bekentenissen, wat dan ook de reden is dat we zo'n indrukwekkende collectie folterwerktuigen hebben. En het is trouwens ook mogelijk om te huwen in de martelkamer voor de Gentenaars. Dus het gevoel voor humor vindt u ook daar terug. So the castle, as you perhaps know, it is a museum today, right? But it also has been a palace of justice, a courthouse, where people were stimulated for confessions, which is the main reason you have such a large and impressive collection of torture instruments. And for the Gentians, it's also possible to marry in the torture chamber. As, yeah, we have this typical sense of humor, and well, we can organize our very own self-fulfilling prophecy, so to speak. We hebben ook nog de onthoofdingsbrug voor ons. En aan de rechterkant de kleinste gevangeniscel van Gent. Perfect om de huwelijksnacht te spenderen misschien. The decapitation bridge, right in front of us, under the bridge on the right hand side, you see the smallest prison cell of Ghent. That's a good idea, perhaps, to spend the wedding night, to consume the marriage as it were, in a quite similar suite. Drive right here. Dames en heren, zo gaan we terug richting de Leie, via de Leie terug naar de haven. En dat betekent dat onze tijd samen er bijna op zit. Ik hoop dat u het een leuk tochtje vond. Ik wens je nog een prachtige dag, een heerlijk verblijf hier in Gent. Ik zou zeggen, draag zorg voor elkaar. En wie weet, tot nog eens. Almost at the end, my dear ladies and gentlemen, of our time together. I can only hope you enjoyed the boat trip. I wish you a very pleasant stay right here in Ghent. Please take care of yourself and each other. Thank you for your attention.